De Haanse-fracties van CDA, ChristenUnie, D66, GroenLinks, Haanse Belang, PvdA en VVD hebben een riedsprogramma voor de komende oordelier presenteren. In het programma staan er 10 punten die oppakt worden. Zo komt er mogelijk een sociale ombudsman en wordt de sociale achterstand van jongeren oppakt. Naar aanleiding van het televisieprogramma Opsporing Verzocht binnen 6 nieuwe tips binnenkwamen in de zaak Heiltjes. Marijke Heiltjes van Jesterwoude waard op 12 september die in haar wenning vond. De politie is op zoek naar 4 personen die in de weken voor de moord jongen binnen in de straat dat Heiltjes wennen. Het jaren-sluiten van de beddenswaardig in Dokkum roept de zwangere vrouwen een soort vragen op. De afdeling gaat per 20 december dicht. Vrouwen zullen daarna bevallen moeten in het ziekenhuis van Drachten of Ljouwert. Ze werden daarbij ook begeleid door haar eigen verloskundige uit Dokkum. Fietsenproducent Excel Groep op het Heerenveen jouwt een winstwaarschuwing voor 2012. De omzet ging wel omheeg, maar de winst bleef achter bij het resultaat van vliegen hier. Naast Excel rent de verkoop van bijgelijks elektrische fietsen goed, maar stiet de verkoop van traditionele fietsen onder druk. Jongen vannacht opklarings, het wordt goed 2 graden. In de nacht komen ze op frost onder groen. Morgen droegen daar maar zinnen. Bij een temperatuur van goed 9 graden.